jaren plastic flessen te landen te komen. Maar nog zo'n 30% van de plastic flessen komen hier te landen. Of wordt zwalkafval. En dan met name de Lietse flesjes. Toen die statiegeld op die Lietse flesjes kwam, toen merkten we vandaag dat er een proteïnlever was. En dus de meeste winst in het zwerfafval ziet natuurlijk in het begin toen ze ermee begonnen. En wie merk ik wel dat het nou op een gegeven moment, dan wordt het een beetje vlak, zeg maar. De meesten die toen besloten hadden om het spul niet te leveren in de Lietse flesjes, die doen dat nou nog steeds. Ik denk dat het vooral gemakzucht is. Het is makkelijk om even in de bak te gooien en dan het in de wet te sjouwen. Maar ja, voor mij is het een lietse moeite, dus ik denk van, nou ja, ik lever het wel altijd in. Ja. Mijn idee is wel een beetje dat zij van de jeugd, zeg maar, dit flesjes in de winkel kepert. En die besluiten ze vaak net om weer in te leveren. Gooi je het dan voort of... Ja, meestal wel. Gewoon in de prullenbak of zo. Er zit wel statiegeld op, dus dan ben je wel die centen kwijt. Ja, maar het maar om een paar flesjes gaat en dan zoveel statiegeld zit er nou ook weer net op. Dus. Ik zit toch wel mee bij dat traditionele gezin, die het frisdrank kepen en Lietse flesjes, die sparren dat thuis op. En die komen daarna weer in de winkel en die leveren dan alles in. Ik heb thuis een plek waar ik de lege flessen verzamel. En één keer in de weekend ook de berutte biaskippen en dan neem ik er niet een keer mee al. Ja, dus dat lever ik altijd in. Om ik de laatste 30% door de brecht te krijgen om haar een plastic flesjes in te leveren, zou het misschien een optie wezen om het statiegeld te verhogen. Het statiegeld op een grote fles is 24 cent en op een literflesje is 15. Dus ja, als het beide naar 24 cent was, dat zou misschien een drempel wezen kunnen. Dat ze voor dat dubbeltje extra, dan loont het misschien iets meer om het flesje weer om te brengen. Ja, ik denk dat het wel slim is om te doen. Voor natuurvervuiling en zo.